jullie zien, aan de overkant ligt overal al zand, de hele lengte al. Deze kant moet nog. En morgen krijg ik visite, tenminste visite. Er wordt een interview van mij afgenomen door de Helderse Courant. Ja. Een goedemiddag, lieve vrienden. Ja, we lopen weer gezellig buiten met de meisjes. En weer langs de gracht, zoals jullie zien. Maar in ieder geval, welkom bij weer een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. En geniet met alles mee. Ja, weer een hoop lawaai. Ik denk dat de pauze weer om is. Want het is inmiddels, even zien, even wachten. 13:40. Ja. Maar er wordt even getrokken naar mij, moet maar niet. Hallo dames. Dames, kom. Rustig. Oeh, wat een zand. Oeh, bliksem. Het stuift hier naartoe, gelijk in mijn ogen. Ken je dat? Zo dan. Dus ja, we lopen snel weer verder. Als jullie zien, aan de overkant ligt overal al zand. De hele lengte al. Deze kant moet nog. Maar ja, ze zijn ook daar nog niet die kant op klaar hoor. Nee. Dus oké, ze zeggen geniet met ons mee. Lieve vrienden, ja, ik zie er nog wel misschien bezweten uit. Maar ik ben ook druk aan het werk. Ja, echt wel. Daar staat ook spullen van de salontafel op, want die heb ik ook schoongemaakt. Hier is het tot zover schoon. Ik heb daar enkel water met bleekwater in. En het water is al vuil enkel van het... Nee, niet bleekwater. Om uit te spoelen, hè. Ik heb schoonmakers zijn erin. Ja. En daar spoel ik mijn doekje in uit. En ik ben druk bezig aan het stoffen. En je mag bij mij niet met een normale stofdoek stoffen. Omdat ik het aan mijn long heb. Dus je moet met een vochtig doekje moet je schoonmaken. Niet met een nat doekje, maar met een vochtig. Hoop kunnen... Niet wringen. Ik wel. Ja. En dan is het doekje zo goed als droog, laat me zeggen. Ik heb de deur open. Nou, de bank heb ik verschoond. Mario, nee, je hoeft het dekbed niet te wassen voor mij. Ik zit al in de wasmachine en dan past het erin. Jo, ik ben blij. Ik kan die daarna in de droger. Nou, en dan is het weer schoon. Ja, toch? Ja. Het tafeltje is schoon, maar ik laat het nog even zo staan, want ik wil ook nog even stofzuigen. Ik ben hier nog niet klaar. Dat moet nog even schoongemaakt worden. En dan is alles klaar met stoffen, want dat heb ik ook al gedaan. Dus dit hoekje zo moet nog en die stoel moet nog. Nou, dan ben ik klaar wat dat aangaat qua stoffen. Dan moet ik de stofzuiger er nog een slingeren. En eigenlijk moet er ook gedweild worden. Ik ben zo 3-4 weken niet meer gedweild. Nee, nou dan weet je het wel. Ik heb geen hulp. Nee, ja, ik ben wel aangemeld weer. Ik heb een nieuwe slagmap al, maar er moet nog wel iemand komen. Dat wordt nog niet gedaan. Nee, er zou een meneer met mij contact opnemen, een zekere Luc. Nou ja, als die donderdag nog niet gebeld heeft, dan bel ik die kant weer op. Van hallo, meneer Luc, die heeft me nog steeds niet gebeld. En ik zit met smacht te wachten. Ik kan het niet meer. Ik ben op, ik ben kapot. En morgen krijg ik visite, tenminste visite. Er wordt een interview van mij afgenomen door de Helderse Courant. Ja, dus ja, dan wil je het wel nog een beetje netjes hebben, hè. Ik schaam al rot met die vloer. Ja, daar kan ik niks aan doen. Nee, daar heb ik geen middelen voor om dat te doen. Ja, dus zolang het maar verder netjes en schoon is, hè. Ja, toch? Nou, die twee zijn weer gek. Ik heb Rijka zelfs als straf naar boven gehad, want die bleef maar doorgaan met blaffen en ze hield me niet op. Dus ik zei, nou ga je naar boven en ze nam Elwin erin mee met dat geblaf, dus die begon ook te blaffen. Dus die heb ik in de mand gebonzuurd en Rijka naar boven, uit elkaar. Kijk, dat vind ik wel weer lief, weet je. Maar waarom, blaffen prima, maar niet voor niks.
Kijk, als een hondje die poort binnenkomt, dan begrijp ik dat. En als er eentje langs loopt, begrijp ik het ook. Maar niet op afstand. Dat is niks logisch. Nou, ik doe die deur even een stukje dicht, want ik krijg dat zand naar binnen. En dat wil ik niet hebben. Ja, en toen? Mooi zo. Nou, laat ze maar lekker buiten. Want dan kan ik tenminste even zometeen stofzuigen. Heem door. Ik zou zeggen, geniet verder van je dag. En doe het met een lach en geniet met ons mee.